In Ljouwert en op het Jervin kan men op 13 november naar de stembus. Beide gemeenten worden grutter om ze beide een stuk van Waansterhem erbij krijgen. Maar de kiezer had naar alle gedacht meer interesse voor Haagse perikelen. Ja, die kans is wel heel groot dat het gaat over landelijke thema's. Want dat is wel echt wat mensen bezighoudt op dit moment. Dat voelen ze letterlijk in hun portemonnee. Ze raken hun baan kwijt of ze zien hun zorgkosten veranderen. Ja, daar zullen we wel mee moeten dealen in november, dat een rol speelt. Dat zou ik persoonlijk heel spijtig vinden. Je merkt het vaker bij gemeenteraadsverkiezingen, hè, dat de invloed vanuit landelijk wel sterk aanwezig is. Aan de andere kant gaat het nu eigenlijk over je achtertuin en gaat het niet over de achtertuin in Den Haag. Dus laten we ook vooral ook de lokale onderwerpen pakken. Toch binnen de schijnwerpers op Den Haag ruchten. Mogelijk liet deze verkiezing zien hoe populair premier Rutte en zijn kabinet is. Kopstikken van grote partijen komen daarom ook naar Friesland op campagne. Maar of dat de mensen naar de stembus loopt, is nog maar de vraag. Als je kijkt naar de peilingen, heel veel mensen zitten bij partijen als de PVV, de 50PLUS, die doen hier in Leeuwarden niet mee. En het is maar de vraag of die überhaupt naar de stembus gaan. Dus ja, het zou mij verbazen als we boven die eerste peiling van die 42% uit gaan komen hier in Leeuwarden. Wat ons betreft zou ik dat een hele pijnlijke zaak vinden. Ik vind dat er zeker meer dan 50% naar de stembus toe moet. Ook in Gaston-Sleert, Lemsterland en Skasteland worden in november verkiezingshouden. Op 1 januari ontstiert de nieuwe gemeente de Frieske Marren. Speerpunt van de PvdA is werkgelegenheid. Als het aan mij ligt, komt er gewoon een grote afdeling op het gemeentehuis van werkgelegenheid. En alles wat we daar doen binnen de muren van de ambtenarij zal eerst bekeken moeten worden door de bril van werkgelegenheid. Niets meer zonder geld uitgeven vanuit de overheid dat de werkgelegenheid terugkomt. Want ja, we zitten hier in een hoeken, we zitten in een soort bouwbedrijf en ja, die ben failliet niet. Ja, en dat is schrijnend genoeg. En dat betekent dat je dus in een landelijke branche zit, de bouw. Dat is dus te vergelijken met wat er dan vanuit Den Haag zou komen. En hier zijn de gevolgen. Dus wij moeten hier lokaal zorgen dat de bouwvakker die nu werkeloos is op een of andere manier weer aan het werk komt.